Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Ik zie jouw gezicht op de bodem van de fles. Denk bij elke zin dat je dichterbij bent. Ik kom dichterbij, ja, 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 ja. Ik kom dichterbij, ja, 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 ja. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je hebt bij mij een bijzondere gast onder tafel. Hij showt, hij acteert en hij is nog jong. En ik ben blij dat hij er is, want het is eigenlijk een Friese moeten. Zal wel een echte Fries is. Ik ga door Ritsen de Jong. Model, ik nog. Ja, goeie. Mooi, dat is de best. Ja, gezellig. Hoe is het? Ja, best. Het gaat echt goed, ja. Ja, drok? Ja, drok. Ik hier vannacht een show in Tilburg. Om 11:12. Dus ik wil let dus. Maar het gaat goed. Het gaat nou beginnen. Het festivalseizoen komt eraan. Ik voel me goed. Het is mooi waar. Ik ben blij dat ik hier zit. Ik neem je model, ik neem die shower, entertainer misschien. Ik wel. Best ik muzikant eigenlijk? Produceert je eigen muziek of niet? Nee. Ik kom helemaal niet uit een muzikale familie of zo. Dus maar dat weer puur voor de grap begon dat ik muziek in maatje met vrienden. En ik ken net niks spelen, nee. Nee, ik zit nou op zangles, maar ik nog nooit zong ervoor. En ik geef wel een set capeje om een beetje zelf te on te klooien in mijn huis. Maar echt produceren, dan moest echt uren maken. Ik ben wel echt een buitenmens. Ik ben gewoon graag buiten bezig met mijn lichaam en sporten. Dus ik kan net zo goed stilzitten. Ja. Friese buiten, zei ik al. Ben je dan pro in een professie of zit je wel het meest in de Ronenstad? Ik dacht Amsterdam het meeste nog, hè? Ja, ik ben hier in Amsterdam, want daar is het gewoon handig. Daar ga ik vaak naar de studio. En qua optredens is het vaak al een beetje in de Randstad. Maar ik ben nog wel 1 keer in de 2 weken. Ik ga echt nog vaak naar mijn ouders daar. Mijn huid went in Balk en mijn mammy naar je madam. En ik vind dat zo mooi daar. West-Friesland, jongen, mooiste plakje. Ik vind het mooiste plakje van Friesland. Echt, wat een mooie streek. Om gewoon de switch te hebben van in Amsterdam, waar de drokte is. En dan waar de switch naar de natuur en de nuchtere mensen en gewoon lekker chill. Dat vind ik geweldig. Praten we straks verder hoe het opgegroeid best en hoe dat zit met de jonge jaren, zeg maar de middelbare school en dat soort zaken. Ja. Perry Vlient heeft een enorme omslag in je leven. Hè? Holland Next Topmodel, je staat eigenlijk een soort jetset leven in. Ja. Hij dat nog steeds, dat leven? Want ik ga wat denk je van die lezen, maar dat gaat intussen al weer over een peer in je verlien. Ja. De hele wereld door fotoshoots, dat soort dingen. Ja. Is dat nog steeds in je leven? Ja, dat wie in 2016, toen wie Crack Sanchen. En toen ging het ik werkte eerst bij de Poise. En toen ging het opeens toen hek ontslag nam. Toen moest ik in Milaan shooten en daar shooten. En toen, ik heb nog wel steeds. Ik werk hier nog steeds in Milaan. En ik werk vaak in Duitsland. Dan ga ik gewoon met de auto heen. Alleen ik focus me nou wel meer op de muziek. Dus maar ik zou nou net meer 3 maanden in Milaan of in Parijs wezen. Omdat dan kan ik geen muziek maken. En dat is wel mijn doel. Zou het wel even hoorn eigenlijk, of net? Nou, ik ben nooit 3 maanden Fut West. Ik ben wel een keer een maand Fut West toen ik 18 wie in Milaan. Om gewoon te proberen. Ik ging mijn opleiding oud en ik dacht ik wil gewoon Shen waar het skipstrand. Ik ga dit gewoon on. En als ik weer terug naar Squalla ga, als het net wil, dan doe ik dat. Ik ben nog jong. En ik heb wel even. Ik werk hier nou meestal gewoon in Duitsland. Dus gewoon een direct booking nemen ze dat. Dan word ik boekt. En dan riet ik of vleen ik daarheen. Hangt er af van hoe vier het is. En dan ging ik werkje en dan de volgende dag gewoon weer terug. Ja. Dus ja, het is wel een beetje... Ik heb net echt ritme of zo. Het kan samen dat ik Joert werd opbeld of ik manje kan shooten in Barcelona of zo. Dat wel. Maar ja, soms dat is een beetje hectisch soms ik. Maar daar heb ik mijn leven
op maken. Wat voor shoots ben dat nou eigenlijk? Hè? Want ik ben een leek, je hebt dat gebied. Ja. Ben dat van magazines of komt het in catalogus en tolonen, big leaks? Wat is dat dan? Nou ja, het is vooral... Ik doe nou vooral commercieel werk. Dus dat is gewoon... want als high fashion bijvoorbeeld dus... dan moest wel echt in de grote steden wezen. Zo, als een Milaan of een Parijs en zo. En dan moest vaak ik wel langs castings. Dat kost gewoon volle tijd. En ik shoot nou gewoon vaak voor websites. Dus dat is gewoon een Zalando, een CNA, een Scotch & Soda, van alles. Omdat dat gewoon... Ja, snel yield is. En het is gewoon makkelijk yield verzinnen. Ik ga daarheen, ik hoef niks mee te nemen. Ik ga staan in de kleren die ze me aan en dan ging shooten. Dat is het. Dus, en ja, wat dat komt soms... ik heb laatst wel weer in Milaan een shoot voor een zonnebrillenmerk dient. Dat komt dan wel in de winkels te hingen, maar ja, dat ga ik net zien wat het is daar. Dus zo. Bist die zelf wel zien komen op stritten? Ja, laatst... Dat is ding aan. Hey, die gast die ken ik. Ja. Daar hing het. Ja. Dat idee of net? Ja, laatst in een winkel in Amsterdam. Toen hier iemand die al een fotootje stuurt. Maar dat was een Leeds merkje. Maar dat is wie volgens mij in de Kalverstraat, dus zeg ik me hing je. Dus dat heb ik wel een keer hand, maar nog nooit echt een billboard of zo. Nee, maar toch een poster ergens. Ik zit maar. Ja, posters wel. Reclames heb ik die in. Een keer een dubbel fris reclame. En dan wie ik op een televisie en dan kom ik opeens voorbij. Ik krijg heel vaak collega's van mijn mem of mijn height. Die ben dan on shoppen of voor hun man of voor hun band. En dan sturen ze opeens, hey, show wie ik chin kom. En dan sturen ze mij weer terug. Maar ik heb dat net zo vaak. Keep ik net heel veel kleren eigenlijk. Dus. Krijg je wel eens een reactie op? Ik ben wel heel raar, hè, maar ik ga ooit, mocht ik het zien, kon mij dan in een film. Ja. Die net die tekst, ja, ik bedoel, ik wil gewoon even in beeld. En nog steeds weer de hel van 63, hè, Oh ja? die film wordt retreden. En nog steeds, het meeste dat ding op een video show of op de on demand. Dan krijg ik nog wel eens appjes. Hoi, de bus, ik ben weer. Ja. Dat is het liedje Kreentje. Ja. Maar ik krijg er nog steeds reactie op. Hoe gaat dat in die wereld? Krijg je dan wel eens een appje van, hey, Jody, de hingers die of weet ik veel? Of? Ja, ik hier dan, als er dan een nieuwe YouTube-video is, bijvoorbeeld voor een optreden of zo, wie een live optreden filmt. Toen stuurde mensen, mijn vriend, dat wel terug in een groepsapp van, hey, ik kom die chin, wat ik hier het chin kom. Of ja, dus ze stuurt, inderdaad, mijn dichte kring, die stuurt wel vaak dat even terug van hey, kom die bij chin, jong. Of mijn broer of mijn squansus, wie dan ik. Ja, dat is wel leuk. Grappig, leuk. man. Ja. Goed, weer natuurlijk life-changing. Hè? Die hele stap uiteindelijk naar de modellen. We rood dus eigenlijk. Ik werk in de supermarkt. Ja. En in de prachtige deel van Friesland overigens ben ik toch wel maar eens. Ja. Ja, de woorden ben nog correct wat mooier. Maar Ja. Daar kunnen we een keer over discussiëren. daar gaan we het nog even over hebben. Maar intussen... Had dus de luxe om eigenlijk het een beetje te sturen dus. Dus een modellenwerk, maar dan zei je van... Ik pak dat hele muzikale verhaal. Ja, wat is maar modellenwerk is heel onregelmatig. De ene keer werkt 2 keer in de maand, of 2 keer in de week, en dan is het best wel goed. En soms werken ze 2 keer in de maand. En dat is heel verschillend. Dus ik zou het echt, net echt fijn vinden om daar volop te gokken. Want ja, dan zoest wel echt volle meer met de reis en zo. Maar ja, er moest boekt worden. Als die holle of die look net bij het seizoen past of bij de kleren, dan heb je gewoon even geen werk. En dan kiest je wel helemaal naar Afrika vliegen of zo, want misschien past het daar dan wel even in het seizoen. Maar zo, dus ik vind muziek het allerleukste om te maken, omdat ik dat zelf kan doen. Ik kan zelf zeggen, ik wil naar de studio en ik wil dit maatje. En of het dan gaat werkje online of het een hit wordt, dat wist nooit. Dat wist nooit. Soms denk ik wel, dit is een hit. En dan komt het uit en dan komt een oorvestje uit. Was het nou, dit is gewoon een leuk vestje en dan gaat die helemaal door het dak. Ja. En dat vind ik wel echt leuk om muziek. Dat is gewoon zelf kies maatje. En mijn modellenwerk, ik wil wel eens zeggen van, hey, ik wil 3 keer in de week voor Gucci en Louis Vuitton shooten, bij wie ze van. Maar dat ken ik net. Nee. Dus dat vind ik het mooie om muziek, dat is dat zelf kies doen. Hebben we er een laatste single correct? Bodem van de fles. Ja. Ik zie dat toen zelf met tekst doen, de best en dat soort zaken. Ja. In hoeverre hast zelf on dit nummer werken? Ik met dit nummer werk je met een van mijn beste vrienden, Mick Speck, die het productie maken. En even denken, hè? Mijn Ruben.
wij hebben samen skroend, dus wij hebben samen dat vestje skroend en hij hier een gitaartje en gewoon een beetje pielen eerst en dan begint ze eerst een beetje mijn flow, dus wij hebben mijn treien hebben het makken. Ja. Een bodem van de fles. Bodem van de fles. Is dat rock and roll of gewoon... Ja, het klinkt inderdaad heel dramatisch. Van mensen vregen ik, heeft een alcoholprobleem of zo? Of maar helemaal net. Sis maar in de videoclip heb ik uit proberen te beelden dat het een beetje over afleiding gaat. Dus de ene zie ik dat inderdaad in verdovende middelen, drank, drugs en naar de kloten gaan. En oren zie je dat weer in sporten of extreem sports. En dat, maar die clip heb ik dat een beetje uitbeelden. En ja, dat weer het voor mij. Het vestje, het weer een soort synoniem daarvoor. Ja, correct. En hoe is het dan zelf in wilt vullen voor die persoonlijke mening, dat weer een beetje, ja, dat hier een beetje in litten. Ja. Maar bodem van de fles, mensen zijn wel van wist een superlap. Ik zei, nou, het valt wel mee. Ja. Ze nog een biertje, toch? We zijn een biertje lekker natuurlijk, Ja, lekker. Maar Nee, dat komt van de cultuur van de dwarfsfeesten, toch? Of niet? Ja. ja, zeker. En ik zeg, maar dan wil ik het straks ook nog een nummer over Keten. Katefeest. Katefeest, goed. Maar dan was straks even. En we gaan eerst een nummer draaien van... Maar ik zie een muzikale vriend van je dus, Mixpack. Ja. Hoe lang werken ze er al mee? Nou, oral hier. Ja. Na Fokke Simons, toen wij hier nou contact. En toen gingen we gewoon een keer een sessie doen. En toen klikte het gewoon heel goed. En hij doet ook sessies met oren. Maar wij hebben wel intensief contact. Want hij is ik mijn DJ bij de shows. En we doen nou alles together. Van hem, Mixpack, het nummer Natte Sokken. Maar nu zijn wij alle twee kwijt. Verdwannen wat is geweest, yeah. Moet bij school alleen zijn, maar kan er niet aan alleen, nee. Parels hebben een glans niet. Hard koud, het gaat ijs age. Lieverd, wij zijn ons thuis kwijt. En ik ken nog steeds heimwee. Langs het water, natte sokken. Over alles praten. Alles vragen. Was het zonde, al die jaren. Natte Sokken van Mixpack. Muzikale vriend van mijn gast van Joert. Ik vind het mooi dat het er is. Ritse de Jong van origine van Balk naar je Madem. Ben je nou echt een balkster of een naar je Mademers? Hoe zit het daar? Nee, ik ben echt een balkster. Ik heb tot mijn 18e daar wennen. En ja, ik ben in Snits geboren in het ziekenhuis, maar ik ben daar gewoon opgegroeid. Dus ik ben een balkster. En toen is mijn mem samen gaan met mijn bonusheid en in Nijmadem. Dus nu ben ik in Nijmadem, maar ik ben wel echt, mijn huid werkt ik nog in Balk. Hij komt ik uit Balk. Mijn mem komt uit Katwijk. Maar ja, ik ben wel echt een Balkster. Ja. Wat voor jeugd is dat gewoon? Ik bedoel, gewoon klassiek. De landing en de polstuk springen, ik zeg maar wat. En de ijsziekje of zo wat hinnen. Of is hij meer een jongen van de slipkamer en knoeien met YouTube-filmpjes? Nee, helemaal net. Dat ben ik nooit west. Daarom heb ik denk ik nog nooit muziek maken of doen. Of nooit een instrument bespelen. Want ik wie altijd buiten. Ik wie eerst aan het voetballen. Toen op mijn 10e begon ik met skaten. En daarvoor altijd al een beetje op fietsjes en een beetje, ja, echt altijd buiten. Altijd blauwe buiten plakken, zeg maar. Ja, oeral blauwe plakken. En toen op mijn 10e ging ik skaten. En, nog meer blauwe plakken. Nog meer blauwe plakken. Op mijn gymles vreeg ze wel eens, want mijn skate ging gewoon helemaal onder de blauwe plakken. En toen zei ze, gaat het thuis wel goed? En ik zei, ja, het gaat hartstikke goed. Ik heb fucking lieve familie. Maar ja, dat hiek toen net terug. Maar nee, altijd buiten. En op een gegeven moment toen ik 16, 15 wie gewoon mijn brommers. Hier eerst een derby zender van mijn broer. Want hij en die hier we altijd hadden. Want mijn broer is zo'n jaar ouder. En daarna een 44 kilometer autootje. Een Eiksam. Want die hier mijn stiefzus dan werd. Dus die kon ik dan oernemen. Dat is mooi als de jongste best. En... nee, altijd buiten, badje, altijd rare filmpjes maatje, mijn skaten of mijn oren dingen en dat hier ik altijd al dient. Ja, dus ja, echt een geweldige jeugd. Je bent echt letterlijk van de internetgeneratie. Ja. Hast dan al een beetje de blik naar de rest van de wereld, van, ik bedoel maar Amsterdam, New York. Leeft dat dan? Ik op die leeftijd bij het skaten bijvoorbeeld. Die beïnvloedt je list nog terug. Bijvoorbeeld skate, mode uit Amerika of uit Parijs? Of leeft dat net als ter wennest? Ja, zeker. Want ik wie altijd de jongen in Friesland, of in Friesland, in Balk, maar lang hier. En
Nou, dan wie het daar kapperdeer. En ik voel dat altijd gewoon mooi. En ja, en de skatestijl en zo altijd al maar die grutte broeken en zo in New York. Ja, daar is juist altijd filmpjes van. En ik wie altijd op Thrasher magazine. Kist dat? Ja. Ja, wie ik altijd al filmpjes van Shen. En ja, dat voel ik geweldig. Ik hier nooit dat Dat ik is heel mode bepaald, hè? Een stijl. ja, maar ik merk je echt, als ik het goed uitzag voor mijn skaten, dan skate ik lekkerder. Want het gaat ik gewoon, zeg maar, mijn surfen of zo, daar heeft gewoon een wetsuit aan of een zwembroek. En mijn skaten, als het gewoon ik een filmpje maak, dan is het er vet uit. Ja, het is nou, het is in de mode. Vroeger wie het misschien skinny jeans maar hier skaters baggy broeken. Maar nou het iedereen van die skaterstijlbroeken, van die grutte fans. Het komt weer helemaal terug, of het is al terug. En ja, ik voel dat ik weer altijd wel op naar Shen, ja. Maar ik fases dat ik me omkleidde op squallen, want dan dacht ik ben ik de enige die daarin dat veel meer wat draagt. Ja, wat hier is een grutte vriendengroep of juist net? Ja, dat verschilde, want eerst in Balk, toen ik echt vol in Balk bij wol, toen zie ik daar voetbal op mijn tolenste, toen ik echt gewoon daar mijn maten en zo. En toen in Snits en toen hier gewoon een leuk groepje skaters waar ik gewoon bevriend mij weer. Maar ik volle vrienden in een Amsterdam en in een Nijmegen, want ik ging naar skatekamp staan vanaf mijn olfde. En dat weer in België en dan ontmoette ik daar mensen. En mijn tante woont het in Amsterdam, dus dan ging ik altijd al heen en dan sliep ik daar en dan ging ik daar skaten. Dus ik wie wel volle al daar. Maar ja, het is echt wel omslaand eigenlijk. Want eerst wie ik altijd, Friesland, ik wil hier eigenlijk een beetje fit. Ik wil naar de stad, want ik wil skaten. Dat is toch heel normaal. Ja, maar nou ik wennen. Ik wen je er nou 3 hier. Hoe langer, ik weet zeker dat ik uiteindelijk weer terugkeer. En iedereen die ik spreek uit Friesland, heeft dat. Zeg maar, als ik ze spreek hier in Amsterdam van, nou, gist weer terug? Ja, sowieso. Ja. Dus gewoon die Heiteland. Ja, het viel gewoon. Ja, ik heb dat wel echt sterk met Friesland. Ja. Ja. Maar ik snap wel, als het jong best, dan wordt de wereld in. En dat vind ik persoonlijk, ook er al een oordeel hoe veel mee, heb ik heel gezongen. Ja. Meestal kan je zien oorskoppen en ga de wereld in. Zo. Ja. Ja, en ik ken het dan ik wel bewonderen als ik mensen uit mijn oude squallen spreek. Die ben ik gewoon nog steeds in Friesland. Die werk je of op het land of in de bouw. En die ben ik gewoon altijd daar. En daar heb ik wel weer bewondering voor. Want die vind dat gewoon het allermooiste wat er is. Ja. En dan denk ik weer, ja, dat is zo fijn. Ik zou mezelf opfretten, want ik denk, ik wil meer. En ja, dus iedereen is daar denk ik verschillend in. Sommige mensen kunnen wel het hele leven in Balk, weet je. Ja. En ik kom uiteindelijk weer terug. Dat zou zomaar kennen. Want, daar komen we straks nog wel even over te spreken. Maar Jostien, ik nog wel eens verderop ergens een tijd vestiging. Ik bedoel, echt New York of Londen of Parijs. Nee. Ik heb Is Amsterdam 4 nog? Ja, Amsterdam is 4 genoeg. Het is al oren van Ballegouw nou. Ja, nee, dat is wel voor je genoeg. Ja, ik gevoel speelt best wel echt wel weg van de wereld. Ja, nee, ja, ik heb nou net echt een reis. Ik heb net echt het gevoel dat ik wil reizen nou of zo. Mijn vriendin die zou ik wel een beetje willen reizen, maar ik heb nou mijn doel hier in Nederland. En ik ben nou 23 en ik wil gewoon hier een hele lange muziekcarrière hebben. En wat daarna komt daarna. Maar die muziek is natuurlijk ook wel bongo in Nederland. Want het is Nederlandstalig. Precies, het is Nederlandstalig. Het Nederlandstalig. België, maar... Ja, België en nou ja, Joost komt heel vier mee. Joost komt heel vier, die had het goed. Duitsland, Oostenrijk, helemaal. Hij is in Friesenjong, ja. Friesenjong in Duitsland, ja, dat had ik goed diend. Ja, dus sinds maar de wist net waar het heen gaat, maar ik heb nou net dat ik denk, ik ga in het Engels jongen en ik wil daarin. En ik ben 1 keer 2 dagen in New York West, dus kijk, niks schoend, maar daar wie ik toen voor een job, voor een modellenjob. En ik zie net dat ik daar wil wenje. En als ik weer in Nederland ben, Nederlanders ben ik gewoon wel echt aardig of zo. Ja. Ja, het is wel echt mijn thuis. Toch wel, ja. En ik ben een familiemens. Ik ben echt, ik vind het wel fijn om thuis te komen. Dus ik zie mezelf net zo snel in een oorland, weet je, nee. Amsterdam, Wijzenoren. Amsterdam en Friesland, ja. Ja. Mooi man. We gaan weer naar de muziek. En we gaan hem toch even draaien. Wat ik zelf erg leuk vind, is bij de Bee Gees aankomst. Ja. How Deep Is Your Love? En Prachtig nummer. ja, en dat had ik te klein. Dat is ook een deel van die smaak wel dus, hè? Ja, ik ben wel echt opgegroeid met disco, mijn rock, mijn reggae. Van heel Hoezuit of Van Huurzuid, ja. Net echt Nederlandstalige muziek, maar echt mijn mem altijd disco en
Earth, Wind & Fire, Bee Gees, Kool and the Gang, dat alle jaar. En mijn height reggae en rock ik wil. Dus dat heb ik altijd van huis uit kregen eigenlijk. En ik vind het gewoon een prachtig nummer. Ja, want dit draait hem wel eens even op een koptelefoon en dan... Zeker. Zeg maar, als ik ergens ben en ik zet een lijst aan, dan denken mensen echt, deze jongen is bipolair. Dit gaat alle kanten op. Maar dan zo win ik gewoon. Dan heb ik weer even, dan luister ik even naar een techno of hardcore nummer. En dan kan ik daarna prima een Bee Gees luisteren. Of een Earth, Wind & Fire of een Bob Marley. Vind ik prima. Vind ik lekker. En dan... En de vertelde haar zijn vriendin, je kan mee komen, ja? Ja, Jerkes, ja, maar ja, zeker. Dit is een prachtig nummer, ja. Ik kan wel janken. May not think I care for you when you know down inside that I really do. And it's me you need to show. How deep is your love? Is your love? How deep is your love? I really mean to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down. How Deep Is Your Love? Ja, Bee Gees. En dat in een programma met een hartstikke jonge gast in ieder geval. Ik ben blij dat hij er is. Ritse de Jong. Van origine uit Balkwijk, Wennet in Amsterdam. Al komt hij heel vaak weer om, overigens. En dit staat wel op zijn favoriete listje. Nou, we toch om muziek eigenlijk, want luister je, filmpjes zien, dat is in. Ja. Maar zelf wordt meidje wel eens een twaalf. Hoe best u in dat proces te lonen kan? Dat best op een gegeven moment de jongens van Noorderlicht onder slag Wesley ook, hè? In Balk. Ja, het is heel grappig, want het is helemaal net een verhaal dat ik altijd al op mijn sleepcam een muziek aan het marchen wie of een droom hier daarin. Ik wil altijd pro-skater worden bijvoorbeeld. En toen hier ik mij ik voor de grap on Holland's Next Topmodel. En toen kwam ik daaruit. Toen hier is het een beetje aandacht en zo van iedereen. En toen kwam ik gewoon altijd bij hun al in de studio om een beetje te ouwe horen. En toen wie crack 18, toen hier ik mijn allereerste auto kocht en het weer een Renault Clio. Dus toen kwam ik gewoon binnen en wij maakten altijd al gekke filmpjes. En kwam ik daar binnen van, hey jongens, ik heb een auto kocht, ik heb een Renault Clio. En toen zeiden we, daar kunnen we wel wat grappigs mee. Er is nou een beetje airtime, het gaat goed, daar geven we gewoon wat leuks van meisje. Nou, toen hebben we in dag een nummertje maken, meisje in alle, ik werd voor de grap, pak mijn Renault Clio. En die hebben dient. Of die hebben uitgebracht met een clip. En die ging toen viraal. Die kwam in top 50 viral Nederland. En dat ging toen heel goed. Pakte heel veel views op YouTube. Nou, toen pakten we daar een paar optredens uit. Een keer in Wolvenga ergens of zo. En een keer in Amsterdam. En toen ik op podium stond, toen dacht ik... dit vind ik echt machtig mooi. Dus maar om gewoon mijn energie terug te gaan in het publiek. En gewoon mijn eigen nummers gewoon mensen een gevoel te gaan. Want dat dus mijn muziek. En dat vond ik echt heel leuk. En toen dacht ik, dit vind ik leuk. En toen, gewoon een beetje wat meer muziek maken. Nog steeds met de modellenwerk dient. Ik moest mijn opleiding toen nog oude roenen. En toen, via modellenwerk ontmoette ik de jongens van Fokke Simons. En dat weer in Amsterdam. En toen maakten wij dat collectief. En zo is het begonnen. Ja, all for the music. Even Fokke Simons, dat klinkt heel Fries, maar dat had niks bij Friesland te krijgen. Ja. Dat wil ook de stritten waar je in bent of zo wat heen. Hoe is dat ontstaan eigenlijk? Ja, heel veel mensen zijn wie is Fokke Simons? Ja. Stoof Fokke Simons. Maar het is dus inderdaad een stritten in Amsterdam. En daar wenden wij, of daar wenden zij eigenlijk. En ik weer bevreun. En ik kwam daar altijd al samen met de producer, die wende daar ik net. We begonnen met zijn vieven. Maar eigenlijk fjouwer. Maar welk idee al? Een soort boyband of zo? Ja, dat we gewoon echt een winter lang gingen we altijd stappen in Amsterdam. En dan kwamen we om 4 uur terug. En gingen we daarvoor muziek maken tot 12 uur of zo. En dan gingen we die muziek weer luisteren. Dus dat we echt een soort partyhuis of zo. We vonden het gewoon leuk om muziek te maken. Want mijn modellenwerk is gewoon heel volle tijd. Want soms werken ze, wat ik zei, 2 keer in de maand. Soms werken ze 2 keer in de week. Dus wij waren gewoon muziek aan het maken. Een beetje schreeuwen en een beetje rappen eigenlijk vooral. En toen dachten we, toen hingen we op een gegeven moment samen map. En toen dachten we gingen gewoon wat uitbrengen. We dachten gewoon, we gaan een mooie clip shooten. Want we vinden dat leuk. En toen hingen we dat dient. En toen bij het eerste nummer kwam Sony Music al om de hoek klappen. Van, hey, wat Jim Duggan is vet. En toen hebben we daar een distributiedeal gehad. En toen ben ik gewoon
rustig verder ging. Toen hier werd ik hier een keer in een videoclip van Maan spelen. En toen vreeg je Maan van, hey, wil je mijn voorprogramma spelen van mijn tour? Nou, dan is het opeens een heel groot podium. Terwijl we nog maar 2 nummers online hier of zo. En toen hier we dat dient. En toen kwam corona. Ja, toen gewoon blauwe muziekmaatje. Het is alle jaar net echt mijn een hoge stand of mijn diepe gedachtegang begon van, hey, wij gaan de Ziggo Dome uitverkepen of zo. Dat net. Nee, maar just gaan met die bananen en we show wel. Ja, we zullen wel. We hebben lol in wat te doen en dat wilden we ook uitstralen. Ja. Ja. Intussen ben je dus ritsen op paard. Ja. Waarom ben je stoppen met Fox Simons? Besteedt het überhaupt nog of niet? Ja, het bestaat nog wel. Dus uiteindelijk het echte Fokker Simons, dat weer dus maar zien treien eigenlijk. Ik, Stefan en Michael. Stefan wie de producer. En ja, het wie gewoon op een gegeven moment hoe iedereen wat oorst van. Stefan die voelde een beetje te volle drok voor het produceren. Want dan moest wel elke keer wat maatje natuurlijk. En het optreden voelde ik wel zwier, want we in 2022 hebben we 80 shows in een heel jaar dient, dus echt volle. Dus ja, vaak is het in de nacht. En dat voelde ik wel zwaar, dus hij wou eigenlijk niet meer produceren. En we wonen alle jaar een beetje wat oorst van. En daar wilde het ik net gezelliger op om het samen te sissen. Dus toen hier we zo van ja, om dit net helemaal uit de klauwen te litten, we gingen gewoon alle jaar wat oorst van. Het gaat goed. Ik denk wel echt als we verder wie gaan, dan hier het misschien wel nog beter gaan worden. Maar we dachten gewoon van ja, we willen ik net uit de klauwen litten erin en hier mijn vechten uit de doorgaan. Dus we gingen gewoon stoppen. En het is mooi best, we hebben een leuke hand. En ook gaan we alle jaar ons eigen ding doen. Wat een wijsheid van zo'n jonge kerel als dat zien we. Ja, maar we gingen gewoon Maar heel echt... verstandig. Ja, maar hier gewoon echt van ja, het is maar de ene hoe dat soort muziek mee maatje en de oren is dus één jongen, Michael, die is vierdegeend, mij de tourmanager en een orenjongen, want die zei ja, dit is gewoon wel Fokker Simons, ik wil dit gewoon verder zetten. En Stefan die is geen muziek mee gemaakt, die is wat heel oorskind van. En ik wil mijn eigen ding doen. Ja. Dus ja, dus en nou doen we alle jaar gewoon ons eigen ding. Ja, want er bent nou als ritsen op een paard, nog PCO's die in onder oren op Noorderslag Eurosonic. Ja. Dat wie blijven niet half van de leeuw, hè? Ja, zeker. Ja, dat wie dan mijn eerste optreden. En wie wel wat. Daarin al die old school gasten zoals mij om te injamelen van wat is dit nou wel? Die weer zo kritisch als wat, jongen. Zeikentjes, hè? Shirt haar van mijn reet, ouwe. Ja, nee, dat is maar dat vond ik wel spannend, want iedereen had dat ik op zo'n voetstuk of zo van Noorderslag. Oh, stiest op Noorderslag? Geweldig. Ja. En van, oh, dat is wel vet. En volle artiesten willen dat natuurlijk, want het is goed voor die portfolio en voor die festivalseizoen. En nou, dat wie slaggen, terwijl toen hier ik pas 3 nummers online en toen koe ik daar steen. En ja, het wie heel spannend. Ik voel het echt spannend, want dat wie de allereerste keer dat ik alleen nog op podium stond. En maar als je een treien hebt, volle meer, dan is de aandacht even op hem en dan even op mij en dan ben ik wat meer op de achtergrond. Dus ik stond nou vol in de spotlights en het ging fantastisch goed. Maar ja, ik voel het wel heel spannend. Wat dacht dan? Een set van een Jelloer of zo wat heen? Nee, het weer omdat het een beginnend podium weer voor opkoming talent en gewoon mensen die krek wie in begon. Koerst maximaal 15 minuten dan. En sommigen doen maar 3 nummers en ik hier wel volgens mij 4 nummers dient. Dus ik hier wel, want ik hier genoeg muziek. Ik dacht ik wil een little chance, mijn eerste optreden. Ik ga met die banaan. En toen heb ik gewoon 15 minuten dient. En ja. Dus dat dan wat we dus zeiden, kom je ook correct waarom van een showcase in of een optreden eigenlijk in Tilburg. Ja. Dat is dan vergelijkbaar of haast op zo'n Eurosonic Noorderslag toch wel heel wat oorsdienen eigenlijk? Ja, ik treed eigenlijk de grote festivals en waar ik de indruk wil maken, treed ik mijn gitarist en een DJ op. Okay. Dus dat is wel echt leuk, want dan is het wat dynamischer en dan maar de gitarist is gewoon echt wel wat meer een echte live show. En zoals juist toen ik in een club, toen kom je over 12, toen ik voor de DJ boot, dat kon geen gitarist wezen. Dus dan doe ik die gewoon met mijn DJ. Maar zoals Noorderslag doen we machine treien. Dus dan DJ, gitarist en ik jongen. Ja. Dus, wat een avontuur, joh. Avontuur, ja, het is echt, het is gewoon aan het begin en we beginnen gewoon knallen, ja. Ja, prachtig man. Hey, we gaan weer even noemen van die draai, maar even de nummers die van die op Spotify bijvoorbeeld staan. En ik rit die maar even op ritsen, hè, waar hij mij publiceert en produceert. Ja. Wat me opvalt is dat bodem van de fles, we hebben een Joert met Jiepenen. Ja. Nou, dat is eigenlijk een mooi
radiohitjes zo niet hard nemen kennen. Ja. De rest is best wel scherp. Er zit best wat hardcore, gabber invloeden in. Ja. Het is, dat is best hakken, om het zo maar te Hakken. zeggen. Ja. Hakken, ja, zeker. Ja, dus muzikaal mee horen we de grenzen wat op te zieken. Of binnen die nummers eigenlijk voor aparte momenten nou geproduceerd. Hoe zit dat eigenlijk? Nou, ik heb gewoon een heel soort energie. En ik hou van sporten, ik hou van bewegen op feestjes. Ik hou zelf gewoon van hardcore en techno. Daar kan ik echt van genieten. En daar kan ik gewoon al mijn energie in kwijt. En dat is het gewoon. Ik heb zulke muziekmakers zoals een bodem van de fles wel wat meer luisterbaar is voor op een koptelefoon. Zoals sommigen willen zijn brandweer of zijn techno nummer net op AirPods jaren. Maar ik vind live het allerleukst. En live leeft dat gewoon heel erg. Maar Fokke Simons zien we ook al van die nummers die echt heel erg beuken wien. Ja, want je zit een pittige beats onder. Dus. Ja. En dat voel ik gewoon heel leuk live. En ja, ik heb dit eerst uitgebracht. Eerst draaien van die beukers om even te zien. Dit ben ik. Dit hier hou ik van. En ik heb hier een leuke clip bedacht op Brandweer. En op Katefeest. En nou komen er wat meer vestjes uit. En dan is het even Shen. Het is nou ik nog een beetje proberen. Dus, maar stel je voor, dat werkt het heel goed. Dan kies ik meer dat van. En nou maak ik echt nog wat ik het allerleukst vind. En dat is gewoon de ene keer begin ik in de studio mijn beuker. Dan ben ik even al mijn energie kwijt. En dan gaan we weer een vestje, dan een keer wat serieuzer. En wat gedetailleerder Shen naar de teksten. Ja. Waar reacties die op? Het aantal views of zo? Of reacties die ze krijgt onder een clip? Of hast je ook wel meetmomenten? Nou ja, in dit geval is het dan 2 shows inmiddels die dat is echt denkt, nee, ik wil echt online of analoog in de zaal eens even zien hoe het leeft. Hoe gaat dat in zijn werk bij jou? Ja, qua live is het nog wel testen, want zeg maar, ik merk je nou wel echt, het is nou wel weer crack zoals in het begin van Fokke Simons moest het echt werkje, want ik doe een jaloere een set, maar ik heb pas 4 nummers uit. Dus ik doe size of song nummers die net bekend binnen, die helemaal net online staan. Dus dan kan niemand mij zingen. Dus dat is nog een beetje testen. En als ik test dat een nummer nog net uit is en iedereen gaat er al helemaal los op, denk ik, die doet het goed. En ja, ik volg vooral wel echt mijn eigen gevoel van dit wil ik mij. Ik zou nooit wat uitbrengen van ik denk dat dit werkt, maar ik vind zelf helemaal niks. Ik vind alles wat ik maak, vind ik leuk. Was er wel 100% achter staan? 100%, sowieso, 200%. En bij mij is het toch altijd wel, het is altijd dansbaar. Ik ben net de beste zanger van Nederland, dus ik denk net dat ik een ballad zou maken of zo. Dus er zit altijd wel een dansbare beat in. Want had hij dit heel wat eigen meidje maakt, ne? Of dit gewoon troreren nog wel groeit? Dan ben je nog al een paar jaar bezig natuurlijk. Ja. Een beetje rap-achtig. Ja. De sister wat zien tjongen en hoorn als het ware. Ja. Dat is vanzelf kwam. Ja, mijn Fokke Simons en mijn Noorderlicht wie dus echt meer rappen. En nou ik solo ben, denk ik, ja, als ik alleen nog maar geen rappen. Ik vind zongen heel leuk. Ik heb mijn Fokke Simons wel eerst wat zongen, maar nu zit ik op zangles. En hoe is dat trouwens? Ja, leuk. Ja, het is weer een hele oude spiergroepen die ze trainst. En ik ben altijd van het grof en in de sportskwallen en mijn skaten en grove spieren. Maar dit zijn al je hele fijne spieren. Ja, nou en jongen. Jongen en die stem. Hoe is het met toon om en hoe sparren die stemmen natuurlijk? Ja, want ik kan wel snel even het gaan schreeuwen. Of het nou in mijn vrije tijd is of op het podium. Maar dan ben ik wel voorzichtig mee wezen. Want... Ja, want kan die stemmen pro de H of net? Ja, ik denk wel dat mijn stem een protte keer een H. Maar ik moet wel goed opwarmen. Echt het opwarmen, dat doe ik mijn Fokke Simons doe ik dat nooit. En nou is het gewoon bewuster. Ik ben alleen nog op podium. Ik doe 11 nummers in een jelle uren. En ja, dan moest ik gewoon wel zuinig daarmee omgaan. Ja. Want oors ben ik gewoon score op de helft. Ja, en dan kies helemaal niks meer. Dus mijn stem is mijn enigste instrument. Dus dan moet ik zuinig mee omgaan. Ja. En zo zeur ik het. Ik moet gewoon trainen. 11 nummers in jelle, dat gaat echt rapido. Ja, ik hack wel nummers van, dan duren ze 2 minuten. En ja, het is nou ik nog testen van als ik denk, die gig helemaal net uitbrengen, maar die vind ik wel leuk live. Daar heb ik nou nog de vrijheid in. En uiteindelijk is het natuurlijk het beste als die nummers uitbinnen. Want als een meisje dan denkt, dit is een leuk nummer, ik ga het opziekje. Dan is het ik vinden.
Maar nu staan er pas 4 nummers online, dus nu is het nog lastig. Werkt bij vaste producer, maar had ze een label, had managers, boekers die helpen? Had ze een soort team om die heen? Of is het toch een product do-it-yourself? Ja, ik denk dat ik wel de reden is dat ik op Noorderslag stoen en dat ik nou al, want ik heb nou 15 boekingen staan dit hier, maar ik heb pas 4. Echt razendsnel met hij, hè? Ja, en ik heb pas 4 nummers online, dus festivals, ik op Paaspop, Vreed, Nou, dat 20 is maart. een pretentieus festival. Ja, dat is een groot festival. Zonnig Noorderslag is ook geen kattenpis hoor. Nee. Dus ik denk, zeg maar, mensen met wel het vertrouwen hebben dat ik pas 4 nummers online heb. En dan boeken ze mij. En dan, ik met wel een jaloer vullen. Ja, ik ken 3 koffers doen en 3 en 4 keer hetzelfde vestje. Maar dat met ze wel een beetje op vertrouwen. Maar ik ben nou getekend bij 8Ball. Dat is het label van onder andere Maan, Fleming, André Hazes, junior. Want een Voice of Holland. Ja. Deelnemers kwamen ook altijd bij 8Ball te loon. Dus Ja. dat is best wel een grut bureau. Ja. Professioneel bureau. Ja, Maar ook een rete commercieel bureau. ik wie ik wel verrast, want ik werk maar ik heb een manager en het is heel fijn, want daarom heb ik die boekingen. Mijn boekingskantoor, wat wij mij Fokke Simon zien, die hebben mij nog steeds. Dus die zitten mij nog steeds del. Dus dan kunnen ze zeggen van, hey, dit is de jongen van Fokke Simons. Hij is nou solo, dit ben zijn clips. Ik heb al stage ervaring, dus dat doet wel een hoop. En dus daarom kunnen zij die shows een beetje werven. Ja, dat is mooi jongen het bal. Kom op. Mooi jongen het bal, jongen. Ik trek mijn shirt uit en get niet. Ja, maar dus dat helpt er vast ik bij. Ja. En 8Ball, ja, dat is best wel een commercieel label. Dus, maar ze hebben nog geen artiesten zoals mij. Dus dat is wel heel vet. Dus, maar als zij nog een Fleming zoen tekenen, dat het misschien net zo soort zin. En ik ben wel een hele oren artiest daar en mijn oren muziekzaals, die brandweer gabber dingen. Dus ja, ik ben super blij met het team. Ik heb een goede manager, Stijn. En die ben al jaar hut voor mij onder het werk. Dus ik heb wel een goed team, ja. Nou ja, en lief eerlijk wezen, wat Joost nou doet. Ja. Nou ja, toevallig een Fries, maar los daarvan. Ja, je hebt nog net hetzelfde, maar je zit wel in dezelfde hoeken. Ja. En er is ook een knaap, maar een DJ op Pinkpop had die stier, op Lowlands in Tusken. Ja, die had al... Een jaloeren van oren, maar dat is eigenlijk hetzelfde. Was toen dorst, hè? Ja, dat is maar ja, klopt. Maar hij had al een aardig portfolio achter zijn reg. En nou ik natuurlijk Eurovision. Ja. Dus dat is hartstikke knap. Maar van de manier hoe je entertains, hoe je die optredens doet, ik denk dat dat heel goed nice voor die is. Ja, het is wel hetzelfde inderdaad. En dat gabber, dat merkten wij al bij Fokke Simons. Wij hier zo'n nummer uitbracht in, 2020. Gingen ik al zo'n beuker uitbracht. En dat ging toen al heel goed, want mijn die band wie het ik altijd al elektronisch en volle energie. Dus ik ben daar gewoon mee teruggegaan en nou nog een stapje extra. En dus juist wel dat het steeds meer terugkwam. Ja, zoals bij een Joost en bij weer hardcore en oren DJ's die weer volle draaien. Echt een beetje die gabber, ja. Als de brandweer, ik hoor sirenes als de brandweer. Als de brandweer, ik ga dwars door het dak als de brandweer. Ik hoor sirenes als de brandweer. Als de brandweer, ik ga dwars door het dak als de brandweer. Als de brandweer, ik hoor sirenes als de brandweer. Ja, Ritsen. Zeg maar een prachtig nummer. Een lekker beuknummer, zou ik het wel nemen. Brandweer. Ritsen, hoe doet dit? Is dit een dansvlier filler of net? Ja, zeker, ja. Hier zit gewoon volle energie in. En als deze komt, dan is het ook een league party, ja. Toch wel, hè? Ja. Ja, mooi man. Wat ben je plannen voor de komende tijd? Er komt meer van u dus? Ja, nou, festivals gaan we beginnen. Ik heb 23 maart weer een show, 29 maart, nou best wel een soort. Ik zie nog een Jouwert, 4 april, in de Neushoorn. Phoenix Festival heet het. Dus nou gewoon volle shows doen, een keer release. Het is nou gewoon begint. Ja. Het begint al jaar. Ik ben sinds eind oktober die eerste single Brandweer heb ik toen uitgebracht. En nu is het gewoon verder gaan. En hopen of we gaan een hitmaatje en uitbrengen. En dan gaan we gewoon volle festivals spelen.
Ja, dat is het idee. Wat ben de droom? Ja, natuurlijk Nederland, België plat spelen. Ja, gewoon. Zeg maar, voor de korte termijn doen is het gewoon... eerst top 50 helden. Dan wil ik of misschien kan dat wel op een orenvolg worden, maar dan wil ik eigenlijk een clubtour. Dat lijkt me echt heel vet, want ik hou van live spelen. En dan gewoon 8 of 12 steden, hoe vol ik maar kennen. Het zou vet wezen als ik langs België ken. Nou, en dan hoop ik natuurlijk de grote festivals te doen. Dus een Lowlands, een Pukkelpop, een Pinkpop, een Down the Rabbit Hole. Al die leuke festivals. Een Paaspop natuurlijk. Dus ja, dat is gewoon troggen. En uiteindelijk zoek ik wil een Ziggo Dome uitverkeven. Ik wil een AFAS 3 of jou een keer uitverkeven. Ik wil gewoon... ik zou wel een stadiontour willen doen. Abel Enstra Stadion, Johan Cruijff Arena. Ik wil gewoon geen clubtour, maar een stadiontour. Ja, nou ja, Cambuur had aan een mooi nice stadion. Ja, Cambuur kom een keer heen. Ja. Is dit het gedroomde leven? Dan ben je eigenlijk een beetje heel per ongeluk in die wereld te lonen kwam. Ja. Voor mij weer een vriendinnetje van die zei, massies opjaan voor Holland Next Top Model. Ja. En daarna is het echt losgaan. Ja. Dat was dan twaalf, maar was boekt, gist de wereld in. Ja. Daarvanuit krijg ik weer contacten met de muziekwereld. Mhm. En maak eens een paar reuze stappen als het ware. Ja. Lijkt wel zo bad, dus denk je zo, what the fuck is happening of net? Ja, ik denk, en dat is gewoon wel een beetje een kwaaltje van mezelf. En ik denk dat volle mensen dat hebben. Maar de just altijd was net hest. En daar ben ik bewust van. Ja? Dus is de rupsje nooit genoeg of net? Nou ja, zus, maar ik heb wel echt dat ik denk, ik wil dit nog en dit nog. Maar dus je zit altijd naar oren. Sommige mensen misschien naar mij van, ik wil wat hij heeft. En ik zit dan weer naar een generatie boppen mij van, ik wil wat zij hebben. En ik wil dat bereiken. Dus ik heb wel echt dat streven, dat heb ik wel echt. Ik wilde wel echt, ik wil echt de home run slaan. Best in alles grenzeloos wat dat betreft? Hoe bedoel je? Nou, gewoon in je hele leven. Dus hij kan heel pro in de zee. Ja, ik heb wel, ik durf wel een soort, zeg maar. En ik wil er wel voor gaan. En ik ben net zo heel snel bang, denk ik. Nee. Vind ik van mezelf. En ik denk wel echt vaak wat heb ik een mooi leven. Mijn huid zei ik altijd, er is goud aan die reten, er was dit en het gebeurt. En ja, hier is ik geen idee. Is het een beetje het goudhaantje van de familie of net? Ja, misschien wel. Maar mijn huid... Net het zwarte ski op nevens mij. Nee, dat net. Maar het goudhaantje, ja, mijn broer die gaat 2 jaar naar Australië reizen. Dus die had, dat is weer op een andere manier een goudhaan. Ja, wat doet die broer dan bijvoorbeeld? Mijn broer die werkt nog bij Defensie, die zit bij de Genie, die is heel handig. En die maakt het zijn eigen bus. En die gaat nou 2 jaar naar Australië vanaf april. En dan gaat er daar werkje en reizen. En dan als ze terugkomt, dan gaat er zijn bus uitmaatje. En dan gaat er Europa langs en werkje. Want die jongen is zo handig, die kan alles doen. Is een goede bom, hè? Daar heb ik Timmerman oermaatje maken. Maar als een goede bom, hè? Ja, ik heb echt een hele goede band met mijn hele familie. Echt een familie waar ik op terug kan vallen. Waar ik kan sissen wat op mijn leven leidt. En de lucht klaren. En sissen wat mij dwars zit. En we luisteren alle jaar naar elkaar. En het is echt een familie van... ik zeg altijd, ik hou van je. Ja. Altijd. Het is net dat we ego-kikkers binnen of zo. Dus ik heb echt een hele fijne band. Dus ik ben heel blij mee. Nou ja, vaak waarom. En dan gaan altijd ontskaten trouwens. Ja. Ik skate nog steeds. Ja, dat is gewoon... Vroeger wil ik pro-skaten worden en nu is het gewoon ontspanning. Ik moet gewoon bewegen, want oors ga ik te vol in de kop zitten. Als ik ontsporten ben, dan ben ik uit mijn hol en ben ik bezig met mijn lichaam. Ik heb ADHD, dus ik moet gewoon bewegen. Ja. Sommige mensen moeten prutsen met zijn handen en ik moet gewoon energieke sporten doen. Ik vind salto's oefenen leuk. Ik vind motocrossen leuk. Ik vind kitesurfen leuk. Snowboarden, skaten. Kortom, de stuiters mooi door het leven heen. Ja, precies. En ik ben super dankbaar waar ik nou ben. En daar ben ik wel echt bewust van. Ja. En dan mis ik gewoon zien van wat een mooi leven heb ik. Ja. We kennen natuurlijk net, treffen je het ook al voor de eerste keer. Maar ik vond me best wel een jongen, er was wel een hele enorme basis van vertrouwen nodig, of net? Precies, maar om je heen? Ja. Dat mensen mij dat je... Loyaal. Mensen die loyaal onder binnen of net?
Nou ja, maar ik ben zelf gewoon best wel een open boek. Maar als ik ergens onzeker over ben, dan zeg ik dat je mijn vriendin of je mijn vriend. En dan hebben wij wel echt, dan luisteren we wel echt naar elkaar. En dat heb ik wel nodig, ja, om gewoon te uiten. Ik ben wel zeker van mezelf. Zeker weten. Maar ja, ik ben gewoon wel echt een relatiepersoon. Maar ik hecht daar wel echt heel veel waarde aan. Trouw dus, wat dat betreft. Trouw, zeker. Vrienden en relaties en familie. Ja. Ik zoek net snel, omdat ik dan misschien op een gegeven moment straks de grootste van Nederland ben, op eens net meer mijn vriend uit Friesland zitten. Rechts net zo gauw in de war dus. Nee, ik bedoel wel maar de voeten op de groen, ja. Ja, dat zeker. Komt ook nog eens een Friestalig nummer. Even duidelijk, want u praat fantastisch Fries. Zeker voor iemand die net Friestalig opvoeden is. Ja, dat zei ik. Dus wat de Nederlands praat ook, hè? Ja, mijn mem komt uit Katwijk. Ja. En mijn heid is een Boukster. En die praat... Het is heel gek. Mijn broer is geboren in Amsterdam. Want mijn mem had ik 16 jaar in Amsterdam wennen. En daar praat mijn heid Nederlands in. En hij praat Fries in mij. Maar ik heb altijd Fries of Nederlands terugpraten. Omdat mijn mem gewoon Nederlands is. En mijn heid wie een zeeman. Dus die wie 2 weken op, 2 weken oud. Dus ik ben gewoon Nederlands opvoeden. Ja. En eigenlijk komt dat door mijn beste vriend. Arjan Ellens. Dat is een woordpiek. Komt uit Twisselheide. Twisselheide? Ja, Twisselheide. En wij zijn op een gegeven moment gewoon... Wij zijn trotse Fries. En hij praat altijd al Fries. Wij gingen gewoon Fries praten. Ja. En toen ben ik gewoon... Met hem praat ik als enige Fries. In mijn huid praat ik nog steeds Nederlands. Ja. Maar daarom struggle ik wel eens mij wat ja, maar wat ondanks dat vind ik dat is het hartstikke knap. Dat is ook één bij de heren trouwens. Ja. Komt er nou eens een Friestalig nummer uit of net? Ja, zeker. Ik heb nou alleen nog maar singles. Maar als er op een gegeven moment een album of een EP komt... Een soort Friese, jong, maar dan van je... Ja, maar dan ga ik gewoon echt helemaal in het Fries. Ja, mooi man. Na je daai. Op je ritsers. Goed zo, ja. Zet er stop je er nog in plaats. We een soort eerbetoon nemen voor een man... die geniale muziek is, fantastisch talent. Die het mentaal regelmatig moeilijk had. Ja. Op mij had hij zijn laatste tour, ik wil eens maar dus dat mij is muziekliefhebber, ik wil eens zeggen. Ja. Wel mooi dat ze ermee opkomt. Stromae. Ja. Ja, wat een muzikant, wat een producer, wat een entertainer. Hij had alles, hè? Hij had alles. Wat een artiest, wat een... Moordenact trouwens. Ja, geniaal brein gewoon. En ja, dit nummer gewoon, als die onzetten, wist het met 10. Wat een mega hit. En saar respect voor die man. Held voor die? Zeker weten. Ja. Succes en dank u wel. Dankjewel Willem. Wie leuk. Alors on danse. Alors